komt het hem stilgevallen is? in de nacht. Hoe komt het hier stilgevallen is? Ik heb de dingen niet ingeklikt, Andreas. Je moet opnieuw beginnen. Het is toch wel goed? Het is toch smooth? Vind je? Ja. Gaan we hem binnen zetten? Ja. Dat mocht jij doen, hè? Ça va. Start je hem terug?